Oeh, Arnold. Zo te zien heeft iemand zich vannacht goed vermaakt. En iets zegt me dat je hersenen waarschijnlijk net zo'n puinhoop zijn als deze kamer. Herinner je je echt helemaal niets meer? Arnold, zou het echt zo kunnen zijn? Ben je vannacht eindelijk een echte man geworden? Gefeliciteerd, Arnold. Dit is je eerste alcoholintoxicatie. En dit zijn de eerste onaangename gevolgen van een nieuwe kennismaking. Arnold, wat dacht je van een toast op je nieuwe vriend? Ah, nou ja, ik zie het al. Natuurlijk, als je moet, moet je. Oh, Arnold, wilde je echt een levenslange herinnering van deze gebeurtenis maken? Dan heb je tenminste iets om je vrienden later over te vertellen. Zoals je ziet zijn de gevolgen van alcoholvergiftiging niet alleen schadelijk voor je gezondheid, maar ook voor je bankrekening. Oh, je was ongeëvenaard in vrijgevigheid gisteravond, Arnold. Jij was de koning van het feest. Waar is je tand? Gaat er een belletje rinkelen? Nee? Arnold, dit wist je niet. Maar te veel drinken leidt tot onnodige agressie. En daar hebben jij zeker een prijs voor betaald. Oeh, je hebt een oplossing gevonden. Tijd om een aspirine te nemen. Oh, wacht, nee. Je vergat je EHBO-doos aan te vullen. Maar echt, Arnold, al die problemen zitten alleen maar in je hoofd. Mineraalwater is een wonderbaarlijk iets. Je bent uitgedroogd. Je hoeft alleen maar het ontbrekende water uit je lichaam aan te vullen. Wat is er met de jacuzzi? Ik begrijp het volkomen als je wilt stoppen met drinken na gisteravond. Maar geen water? Je dacht toch niet dat het zo makkelijk zou zijn om van je kater af te komen? Laat iemand Spielberg bellen. We hebben een plot voor een nieuwe Jaws. Wat is er, Arnold? Bel je een ziekenwagen? Ah, je besloot je krachten op te laden met een heerlijke pizza. Maar je vergat één ding. Drankadem. Dit zijn de rottingsproducten van ethanol die in het lichaam verschijnen nadat de lever de verwerking ervan heeft overgenomen. Eén ervan, azijnzuur, heeft een bijzonder onaangename geur. Hey Arnold, weet je zeker dat je nog wilt slapen na het eten? Helaas, slapen kun je vergeten. De hersenfuncties zijn verzwakt na inname van alcohol. Zodra je je ogen sluit, heeft het cerebellum niet meer genoeg gegevens voor oriëntatie in de ruimte. En begint het kapotte gegevens door te geven aan de hersenschors. Zeg hallo tegen bedspinsels. Arme Arnold, het is zielig alleen al om naar je te kijken. Laat me je één goede raad geven. Op dit moment zal een kop warme thee je redden. Wikkel jezelf in een warme deken en val zo vast in slaap dat geen prins je met zijn kus wakker kan krijgen. Arnold, ik zei toch dat het zou helpen? Nou, ik feliciteer je met je tweede verjaardag. Vergeet niet, Arnold. Achter elk masker van vreugde schuilen ernstig nare dingen. Arnold, kom op. Deze heb je jezelf aangedaan. Tot de volgende keer, Arnie. Wanneer we hopen dat je eindelijk je hoofd goed hebt vastgeschroefd.